Oké. Ik een andere skin aan heb. Oh. Een streepje, liggen streepje. Ah, gelukkig goed deze niet. Er zin in. Ja. Elkaar Robin, ik moet nu echt gaat weer om echt geen probleem met elkaar. Stond er iemand? Streepje, liggen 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 streepje. Liggen streepje. Taalgebruik, ja, taalgebruik. Kan ik meedoen? Nee. Goed aan Dave, nee. Te veel moeite. Bro, Rowan, waarom... Nee! Niet bij kan komen, Pascal. Oké. Dat is meer een boer. Wacht. Zeg dat. Ja. Heb je ook Koevoy Voor met die dieven.